Dag dames en heren, welkom bij weer een nieuwe aflevering van Op Pad met Ad. Hij mankeert van alles aan de straatnaamborden van Dordrecht. En om deze dan te voorzien van een QR-code, kunnen passanten heel snel de juiste informatie vinden. Dit pleidooi wordt gehouden door mijn gast van vandaag, Hans Bergvoets. Denk je dat jouw plan, wat je moet het toch even afwachten? Dag Hans. Ad, goeiemiddag. Nou, ik zei het al in mijn inleiding, hij mankeert van alles aan de straatnaamborden. Laten we maar gelijk de koe bij de horens vatten. Het eerste bordje. Ja, Chris-J. Walsson. Er staat helemaal niet bij wie Chris-J. Walsson is. Hij noemde zich ook niet Chris. Hij was CHR met een punt. Dat was zijn meest gebruikte naam. Je zou kunnen zeggen dat hij in het eerste gedeelte van de geschiedenis van Dagblad de Dordtenaar, toen de leidende krant in de stad, in 7 van de 10 brievenbussen kwam die krant, was hij het historisch gezicht. Hij schreef allemaal leuke boeken. Nu zouden de lezers zeggen, hé, ja, Bouwman doet zulke dingen. Chris-J. Walsson, Christian eigenlijk, deed dat toen. Hij was een heel begenadigd toneelspeler bij Inter Amigos. Hij ging naar de Schouwburg om recensies te schrijven. Herman van Veen heeft die in zijn begintijd heel groot neergezet. Staat er niet op, helaas. Er staat alleen maar een naam. Dus die naam is op een straatnaambord gekomen omdat hij van grote betekenis is. En maar, dat zou er eigenlijk op moeten komen. Maar ik zou haast denken, plaats geen QR-code bij straatnaamborden, maar ga jij gewoon elke dag ergens anders bij een straatnaambordje staan en iedereen die voorbij komt, vertel je dit verhaal. Het zou een prachtig idee zijn, we hebben zoveel straatnaamborden, Ad. En met een code erop kunnen mensen het verhaal in detail of globaal vernemen. Je ziet er trouwens ook nog een bord onder. Dat is ook iemand die heeft in Dordrecht als schilder zich enorm ontwikkeld. Godfried Schalken. Ja. En wat is daar niet goed aan? Nou, men was die C vergeten, Schalken. Die C is gelukkig toegevoegd. Alleen Godfried, in zijn tijd heette hij eigenlijk Godefriedicus. Het museum heeft er ook op gewezen, maar waarschijnlijk was het dan te lang geworden. Dus hij blijft Godfried. Maar er staat niet onder dat het eigenlijk een Dordtenaar is die de schilderkunst als schilder van het licht enorm machtig was. Dus willen we trots zijn, dan moeten we aanknopingspunten krijgen op een bord. Hans, wie interesseert dat nou? Dat is een goede Ad. Ik zeg hem even heel kort door de bocht. Wie interesseert dat nou? De vraag wie interesseert dat? Als jij een baby vraagt of die een taal wil leren, dan wil die misschien wat drinken. Ja? Dus je moet de mensen opvoeden, je moet de mensen meenemen. En er zijn landen ter wereld waar men trots is op de eigen geschiedenis. Ja? En in Dordrecht leven we in een plaats, toen in 1985 Noorland burgemeester werd van de stad. De man die is vernoemd met de grootste klok van Nederland in de Grote Kerk. Toen zei hij eigenlijk, al heb je 20 burgemeesters en de mensen willen niet trots zijn, dan is het een onbegonnen opdracht. Dus het moet leven. Ja, ja. De inrichting van de stad, met borden en op andere manieren. En een belangrijk adviseur van de gemeente, Han Bakker, die betrokken was bij de Calvijn-expositie en bij andere festiviteiten, die zei eigenlijk, je moet de leesbaarheid van de stad vergroten. Het zijn niet alleen stenen, nee, het is het verhaal van mensen. En Walsson, die zei dat ook, want die gaf ook rondwandelingen door de stad. En hij zei, als ik de oudere mensen meeneem, dan hebben ze de liefde voor de stad en de monumenten. En de jongeren die komen uit de flats in Dordrecht-Zuid. En dan kunnen ze zien dat Dordrecht meer is. Door die oudheid kunnen ze daarvan houden. Ja. Ook gevels. Hè, er zijn heel veel gevelstenen verdwenen de loop der jaren. Oud-Dordrecht heeft er een paar mooie boekjes van gemaakt. Maar ze staan aan de voetsporen van Christian Walsson die in 1973 een boek bracht. Dus als je niet rondkijkt, dan herken je de stad maar niet. Maar passanten die Dordrecht aandoen, Hans, met alle respect. Nou, hier kijk, die gaan toch niet op elk bordje denken van, oh, staat het er wel goed of wat zou dit betekenen? Hier staat bijvoorbeeld steltenpad. Mogelijk naar stelten die in de tuinbouw worden gebruikt. Zal voor mij voldoende zijn. Zeker, maar soms zit er een verhaal bij. En dan moet er bij jou nog een QR-code bij. Heel prachtig. Die nog meer vertelt. Het kan misschien niet bij ieder bord, maar je moet wel kijken hoe je
die geschiedenis op allerlei niveaus toegankelijk kan maken. Ook voor schoolkinderen die de liefde voor de stad en de betrokkenheid willen meebrengen. Dat is toch prachtig als je hier en daar borden ziet. Maar... Overigens, de steltepad hierboven... Ja. Woonde Piet de Meer, de grote man vroeger van de Stem van Dordt. Hij is een jaar of 3-4 geleden overleden. Helaas. En nog steeds bestaat bij collega's van hem het idee om zijn naam op een bankje of op een andere manier zichtbaar te houden. Want Piet liep hier altijd, naar Park Merwestein onder andere. Piet was het lopend gezicht ook van Dordt door zijn aanpak en door zijn gevoel. Dus laten we ook Piet een plek geven, zou ik zeggen. Oké, nou dat vind ik een mooie gedachte. Maar Hans, dit is niet een nieuw idee, want jij had in 2009 dit idee ook al. Klopt. Met die straatnaamborden. Toen is het geen succes geworden. Waarom denk je dat jouw plan, wat je opnieuw leven inblaast, dit keer ja, wel dat respect gaat verdienen waar jij om vraagt? Ik heb gemerkt dat er bij de gemeente gehoor voor is. En soms moet je de tijd mee hebben. In de samenleving... De tijd was toen niet rijp. Hoor je dat zeggen in 2009? Niet zo rijp dat er iets mee gebeurde, denk ik. En is die tijd nu wel rijp? Ik heb zeer sterk de indruk, en ik heb niet alleen de hoop, maar ook het vertrouwen, dat men van plan is om het serieus te nemen, dat men ernaar kijkt. Je ziet ook, er zijn meer mensen uit de Dordtse geschiedenis die vernoemd worden. Een aantal burgemeesters zullen worden vernoemd. Ja. Dus wat dat betreft, denk ik, er worden stappen gezet. En we doen er af en toe een stapje bij. Maar wat hebben die passanten daar nou aan? Het gaat niet alleen om passanten, het gaat er ook om de gemeenteraad of BMW kiezen voor een bepaalde naam van betekenis. En dat doen ze niet zomaar. Dus je moet dat ook uitleggen, je moet dat helder maken. En dat kan op allerlei manieren ook met, stel bijvoorbeeld de wijk Sterrenburg. Die bestond in 2017, 50 jaar. Ergens zou je dat verhaal kunnen zeggen, kunnen aangeven. En het is ook zo dat daarvoor werd in het verleden ook subsidie gegeven door het Rijk, ja. Een jaar of 15 geleden, dat men zorgde dat mensen de betrokkenheid konden vergroten met een woonomgeving. En geschiedenis helpt daarbij. Maar Hans, nou, de Hoekstraat, wat kun je daarover vertellen? Ja, daar kan ik op dit moment weinig over vertellen. Oh, dan moet er een QR-code op. Ja, hartelijk dank. Ja. Maar misschien kunnen we nog even bij het park gaan kijken. Ja, zullen we daar naartoe lopen? Ja. Nou, kom op. Gaan we doen. Hans, nou, Park Merwestein. Ik heb er heel veel voetstappen liggen. Dat zeg ik gelijk bij. Ik vind het een gezellig park. Prachtig, belangrijk stadspark. Misschien wel het allerbelangrijkste. Waarom gaan we hier naartoe lopen? Je kan zien dat je met een park meer kan doen dan het prachtige groen. In Parijs bijvoorbeeld hebben paden namen. Ja. We lopen nu naar een kunstwerk genoemd naar burgemeester Wiggers. Ja. Hij overleed in Dordrecht in 1920 en na een jaar kreeg hij hier ook een eigen monument. Hij was ontworpen door Eduard Kuipers, een grote naam in zijn tijd. Eigenlijk is dat natuurlijk dezelfde verbeelding die je hebt met straatnaamborden. De inrichting gaat met gevoel, heeft oog voor de geschiedenis. Dat zie je in dit park op meer plekken. Theo Kemp heeft een bordje, Bertie Akkerman, Jan van Zurk. Het zijn allemaal beroemde Dordtenaren die niet worden vergeten, want ze hebben hier een bord. En hier zie je dus burgemeester Wiggers. Uit een bekend Gronings burgemeestergeslacht. Hij overleed op 15 januari 1920. En toen kreeg hij op deze manier een herdenking, een memorabele plek. Daar had men toen gevoel voor. Dus ja, eigenlijk hoop ik dat anno 2021, in het jaar dat we toch 800 jaar stadsgeschiedenis gaan vieren, dat dit soort dingen ook meer aandacht krijgt. Hans, ik moet wel zeggen, ik vind jou een wandelende Wikipedia. Dat mag gezegd, dat weten de kijkers het ook. Want ik bedoel dat jij het allemaal weet, ik vind het knap. Jij hebt het over de viering van 800 jaar stad. We lopen een stukje daarin. Ik zie het zelf niet gebeuren dit jaar, Hans. Jij bent wat optimistischer in dat opzicht. Maar nu even terug naar die straatnamenborden. Want ik krijg zojuist de mededeling tijdens ons gesprek dat de straatnaambordencommissie, om het maar eens even zo te noemen, de straatnaamcommissie, jouw
idee hebben bekeken, maar ze gaan het niet met liefde omarmen. Ze vinden het een sympathiek idee, maar zij zien daar de meerwaarde niet van om de straatnaamborden met een QR-code te voorzien, zodat mensen daar gaan stilstaan, filmpjes kunnen gaan bekijken of informatie moeten gaan lezen. Ze gaan er nog wel een keer over praten, maar op dit moment zeggen ze, nou, een sympathiek idee, maar daar blijft het ook bij. Dus eigenlijk strandt jouw idee wederom, net zoals in 2009. Mag ik jouw eerste reactie hierop? Kijk, sommige dingen hebben tijd nodig. Sommige dromen duren tientallen of honderden jaren. Nou, het is een idee wat al 12 jaar bestaat. Voordat het wel komt, duurt het nog even. Andere steden zijn Dordrecht. Ja, maar jij zei net tegen mij, toen was de tijd er niet rijp voor. Maar wat ik je nu vertel, is een feit ook dat zelfs nu, anno 2021, de tijd er nog steeds niet rijp voor is. We wachten het rustig af. Ik heb de commissie nog niet gesproken, dus ik ben benieuwd wat de argumenten zijn. Ja, ja, ik heb het zojuist vernomen tijdens ons gesprek. En toen dacht ik van, nou ja, wacht eens even. Dat is natuurlijk wel een verrassende ontwikkeling. Maar wat doet dat nou met Hans Bergvoets als je dit hoort? Want ik zie toch een beetje op jouw gezicht van... Nee hoor, kijk, ik heb het idee van de Dordtse historische kalender in 2000 gelanceerd. En in 2010 begon het in de Statenzaal toen van het Hof. Nou, dan heeft dit misschien iets meer tijd nodig. We houden vol, goede ideeën. Ik overlegde vroeger met de directeur en die zeiden, kom met goede ideeën en vraag niet om geld. Het goede idee komt vanzelf een keer tot stand. Ja, maar dat geld waar je het over had, heeft de commissie ook zoiets van, ja, wat mag het allemaal wel niet kosten? Het kost heel veel tijd en geld. Nou, ik ken nogmaals de argumenten niet, maar als je op een gegeven moment... Dat hebben ze gezegd. De directeur toen van de VVV, Erik Sindel, heeft er ook een pleidooi voor gehouden. Ook om de gasvrijheid van de stad te verbeteren. Kees Ties heeft in zijn column ook gezegd, laten we de route van het station naar het museum beter en duidelijker maken. Ideeën zijn er genoeg. We wachten gewoon even af tot het kwartje valt. Kijk, je zegt zelf, er zijn ideeën genoeg. Maar wat is het dan dat die ideeën vaak ideeën blijven, maar geen vervolg krijgen? Waar ligt dat aan in Dordrecht? Waar ligt dat aan in Dordrecht? Ja, daar kan je allerlei verklaringen voor geven. Ik heb de straatnamencommissie daarover niet gesproken, dus ik ken niet hun argumenten. Meestal zeg ik, nou, ik ben toch benieuwd naar de argumenten. En vaak is het zo, als er een besluit is genomen door een ambtelijke groep, dan moet je je eerst informeren in plaats van er tegen in te gaan. Want men verdedigt altijd eerst het besluit. Dus nou... Zo is ja, het. Maar Hans, kijk, er is één belangrijk verschil. Ik zeg net in de nuance, as we speak, hebben ze dat zojuist besloten. Maar nou hebben wij daar de camera en ik weet zeker dat die mensen die kijken, wat zou jij nou tegen die mensen op dit moment willen zeggen om ze toch mee te krijgen in jouw denklijn? Camera is voor jou, Hans. Is heel simpel. Ik zeg het tegen hun, niet tegen jou. Prachtige televisie had, maar ik zou zeggen, ik zou ze graag willen ontmoeten. Daar zitten ze, Hans. Ja. Spreek ze toe. Ik hou niet van toespreken. Oké, zeg het dan maar tegen mij. Ik ben benieuwd naar een argument. Maar wat zou je tegen ze willen zeggen? Ik ben nou één lid. En ik zeg, meneer Bergvoet, sympathiek idee, maar op dit moment nog even niet. Maar we gaan er een volgende keer, komen we er nog eens op terug. Het gekke is, ik heb wel iemand in de ambtelijke kring gesproken, die was welwillend. Ja. En als een commissie een idee afwijst, is het soms handig om van tevoren degene die het idee heeft gezegd er eerst mee te gaan praten. In de journalistiek leren we ook woord en wederwoord. En ze hebben een woord uitgesproken, dus ik ben benieuwd wanneer ze mij uitnodigen voor het wederwoord. Zijn er ook straatnamen in Dordrecht die fout zijn? Fout als je de geschiedenis erbij haalt. Dat we het vandaag de dag in een andere context zien. En dat we zeggen van nou, niet, misschien moet zo'n straatnaambord wel verwijderd worden. Heb jij daar al iets over? Er zijn wel straatnaamborden waar al, ik weet niet hoe lang, een discussie over is. Amsterdam heeft een straat die naar Carolotti, de sportbobo uit Dordrecht, verwijderd. Ja. Dordrecht heeft alles afgewogen, met de familie gesproken. Wij hebben het hier ook, hè, de Carolotti weg. Toen is besloten om dat te handhaven. Nou, iedere stad neemt zijn eigen besluit. Ja.
ik denk dat je moet daar zorgvuldig mee omgaan, want op het moment dat die straat is benoemd, had men de argumenten voor. Argumenten kunnen de loop der tijd ook veranderen of er kunnen argumenten bijkomen. Kijk je naar beelden, dan worden die wel eens in een museum geplaatst in plaats van de openbare weg. Gesprek daarover is altijd goed, want dan leer je de geschiedenis van dichterbij te kennen. De Gouden Koets stoppen we weg in een museum. Mogelijk. Ook niet meer mee gereden worden. Wat is er met dit land aan de hand? Dat we opeens alles gaan heroverwegen. Je moet ook kunnen zeggen, nou, dat was toen de geschiedenis. En juist mooi dat dat er is. We kunnen de geschiedenis ook niet gaan veranderen of gaan vervalsen. Omwille van moraalridders in deze maatschappij. Heb ik ook niet gezegd, alleen je moet het gesprek aangaan. Want levende geschiedenis is natuurlijk altijd het beste. En de geschiedenis verandert altijd in de loop van de tijd. Geschiedenis is niet, het is gebeurd. De geschiedenis ontwikkelt zich altijd verder. Oké. Jij ontwikkelt ook verder, Hans, want jij staat ook nooit stil. Tot slot van dit gesprek. Het jaar ligt voor ons. Heb jij concrete plannen voor dit jaar? Dat je zegt, ik ga dat of dat oppakken? Het eerste wat je altijd moet vragen, wat kan er wel in deze tijd of over 3 maanden in verband met alle richtlijnen voor corona? Je moet wel blijven denken en gaan tijmen wat kan wel, wat kan niet. We hebben natuurlijk het najaar staan wij stil bij 600 jaar Sint-Elisabethvloed. 1421, toen het eiland van Dordrecht heel geïsoleerd kwam te liggen binnen de stadsmuren. Zeg maar de Spuiboulevard en dat gebied, dat was de oude stad. Ja. Het water, duurzaamheid, mooie aanleiding om iets te doen. Ik hoop dat daar alle ruimte voor komt en dat we in het najaar met elkaar weer dingen kunnen doen die we vroeger eigenlijk ook altijd zo vanzelfsprekend deden. Nou, ik kan het alleen maar helpen hopen, Hans. En hoe het zich nu gaat ontwikkelen met de straatnamen en jouw QR-codes, ja, we moeten toch even afwachten. Ik hoop niet dat ik nu een soort deceptie ben geworden voor je nu ik met dit bericht ben gekomen. Bedankt voor het gesprek, zou ik zeggen. Oké, nou, dat is echt al voldoende. Dankjewel, Hans. En tot de volgende ontmoeting. Tot zover deze aflevering van Op Pad met Ad. Ja, en waar mijn pad ons volgende keer naartoe leidt, we wachten het af.